dem. Hij kwam helemaal alleen, jent weg. En een dag kwam hij naar mij en zei, Pastor, kannst du mit der Fabrik bezetje komen? Hij zei, ja, wat brauchst du? Nou, ik mocht dat een paar van deze Wiert, wat du hier bij de Church sagst, da für meine Arbeiter sollst sein. Er zei ons weer 100 Arbeiter en het mocht du kommst ons bezetje. Hij zei, okay, het fährt die bezetje. Aber hij kan dem nicht en het wusste nicht, wat voor een Fabrik dat weer. Hij zei mir bloß, seine Fabrik heet Avaianinha, so heet de Fabrik. Nou ja, den Tag fuhr Chan dem seine Fabrik, kam dem nicht, erste Mal. En als het aankomt, pas maar zeggen wat er passiert. Komt nog in zijn grote Fabrik. Weet je van wat de Fabrik weer? Van Schnaps. Werkelijk. En dan weet je met de ganze Fabrik van Schnaps. Hier maken we zo'n Schnaps, en daar maken we zo'n Schnaps. En hier maken we Schnaps. Schnaps, Bingo, ja? Schnaps. Ja, Schnaps. Verschiedene soorten Schnaps. En hij checkt hem zo, waarom heeft hij mij eindelijk om een Schnapsfabrik bezitten? Ja? Nou ja, dan sammelt hij zijn Arbeiter alle op, hij bracht hem in voet en dan Lothar vroeg hem, het verstond niet, wat doet je bij die fabriek? Wer bist du? En weet je wat hij mij vertelt? En hij vertelde dat, wie es uiteraard van wat in deze kolonie alles kan passeren. Jezus bezit pad vandaag nog de verschiedenste mensen wat we niet mal denken. Manche wat sogar Schnaps vandaag maken, oder wenn es drinken. Dus man vertelt mij deze Geschichte. Hij zei, Pastor, het is een zeer slechte man gewesen. Mijn vader, der starb als hij ganz klein was. En ganz van klein op, etje mijn broeder, het enige wat we verstonden maken en wat ons vader geleerd heeft, weer Schnaps verzuip op een gas. En we werden dan hadden zijn paar meier, en nu moesten we geld naar huis brengen en we moesten Schnaps op een gas verzuipen. Met 14 jaar fuhr ich allein einen Wagen. Die Polizei nahm uns einmal fast. Wir sagten, ich hatte nicht die Lizenz. Und wir verkauften einmal mehr Schnaps. Und das ist mein ganzes Leben gewesen. Lothar, fang jetzt selbst Schnaps machen. Und mehr Kunde. Und von daher hat es eine große Fabrik von Schnaps. Er checkt einmal noch so an. Und dann sieht er mich. Aber, und er sagt, es ist niemals eine Church gewesen. Das ist mein Leben lang dat gewesen, een Schnapsfabrik. Dat is mijn leven. Niet mijn vrouw, mijn chef, zijn niemand in het church gewesen. Maar dan kwam je de pandemie. En dan kreeg ik COVID. En dan lag ik in het krankenhuis. En het was niets van God. Het was bloos Schnaps maken. En dan kwam de dokter en zei, weet je, vandaag maakt voor die dem slag naar de wie die longen, die waren niet langer uithouden. En dan passiert wat. Hij zegt, in dit moment, mijn vrouw, wat ook bloos Schnaps maakt, Jezus zegt tot haar, thuis, beet me aan. En beet voor die man zijn leven. 3 maal, zegt Jezus haar. En ze wist niet wat dat weer. Maar ze vangen aan te beten, naar Jezus wat ze niet chant. Hij lag in het krankenhuis. En met eenmaal komt een licht aan haar. Hij neemt de slags alle los, steht op met de bootstof en zet zich op een bad aan. Dan komt de dokter, wat is du? Wie maakt den slag nemen? Du warst gestorven. Ik was niet gestorven. Irgendwas is mir passiert, kwam een lichtje aan en hij wist aber niet wat het weer. Stond op in huis. En hij checkt hem zo aan en dan zei hij, en dan, pastor, vang ik aan in de church te zitten. En dat zijn ze bij die gemeente. Ik heb Jezus gevangen. Hij heeft zichzelf voor mij gewezen. En hij moet mijn leven ändern. En nu vangt hij langzaam aan statt Schnaps te maken, maakt hij Red Bull. We zeggen dat energeticus. Energy drinks. Energy drinks. Is dat niet wat fijn? Manchmal denkt man so, we doen manchmal einen Fehler maken. We doen einen Stempel op den Kopf van manche Menschen doen. Deze darf zich niemals bekehren. Jana, dat is zo'n slechte mens. Stel die voor, die maakt Schnaps. Dem schijt je voets naar de hal. Een stempel naar de hal schijt je. Maar Jezus wil deze ook raden. Is dat niet interessant? Jezus heeft die geraad, heeft mij geraad. Jezus wil aan iedereen wat hier in Bolivie woont raden. We durven dat niemals vergeten. De Heilige Geest, we hebben deze laatste 2 dagen zo'n schöne Titel gehad met de Schiller van Torch, met van
van beeldschool. En we hebben veel geredet over den Heilige Geest. En van 4 van de Heilige Geest. En het mag met deze spruch aanvangen. En dan van hier wieder. De Bibel zegt ons, dat Johannes hij zegt, et dijpjunt met water, dat je omtjeren. Maar die wordt nog niet komt, es stort aus et. Die Mensch nicht wird sie, de schuld te dragen. Die wordt junt met den Heiligen Geest en met 4 dijpen. Mijn vriend, bad vandaag dat Jezus nog mensen met 4 dijpen en met den Heiligen Geest. En dat wordt niet anders zijn dan deze avond. Maakt de rijdt, de meer van Heiligen Geest schreeuwen, meer van zijn 4 schreeuwen. Daar waar de 4 van Heiligen Geest is, daar passieren zo'n zaken. Sogar mensen worden gestampeld zijn, om verloren zijn. Deze mensen worden bezorgd van Jesus himself, van Jezus hij zelf. Bezit deze mensen. En dit passiert in verschillende steden op de wereld. Mensen, wat we denken, die worden niemals geraad worden. Zegt Jezus, dem wil ik raden, dem wil ik ook in de hemel hebben, dem wil ik ook. En Johannes zegt, noem je die, wat je met de Heilige Geest toffe wordt. Wat je dieper wordt met de Heilige Geest en met 4. Mijn vriend, we hebben deze dag geleerd, daar in Apostelgeschichte kapitel 2, 1 en 2, zegt ons de Bibel, als de jongen wachten, om ervuld worden van de Heilige Geest. Ja? En de Bibel zegt ons, dat weer 120 mensen. En Korinther zegt ons over de Bibel, nachdem Jezus opgestonden weer, über 500 mensen hebben Jezus gezien. En we hebben een vraag gesteld deze dagen, en het leven veel hebben zich überlegt darüber, waarom vieren de andere 380? Waarom vieren die niet op de bovenstof en wachten niet zoals Jezus zegt? Mijn vrienden, de christen wat een onderscheid maken op de wereld zijn die van de 120. Wat Jezus nog eenmaal gehoorzaam zijn. Gehoorzaam zijn, dat is nog zo de mode. Dat is niet uit de mode. Jezus zegt, wacht in Jeruzalem, bad je vol kracht worden. Ze wisten niet wat passeren wordt. Maar deze 120 die wachten daar. Wat een stortje wind komt. En wat deze 4 vlammen komen, einer op jeden zijn kop. En vragen we dus daar, waarom vieren de andere 380? Wat deden die? Waarom vieren die niet op dezelfde stad? Wat hadden die zo wichtig te doen? En manchmal passiert het met ons ook. Zum Beispiel zijn we hier bij Gemeinde, zijn we in de church. En dan is er een aandacht. En manchmal denken we, weet je, vandaag wordt leven met de 380 blijven. We waren leven spazieren, waren leven slopen, waren leven reizen. Het zei, er wordt vanavond, blijf eenmaal met de 120. Wacht op een Heilige Geest. Wanneer du in een aandacht komt, wanneer du in een Bibelstund komt, wanneer doet nu die tijd beden is. Zie ganz daarbij en wacht tot wat passiert. Nergens hebben we nu culto sem esperar alguma coisa acontecer. Erwart, für Heidi, du fährst nur einen Gottesdienst zu kommen, dort du nicht irgendwas Besonderes kriegen wirst. Erwacht immer wat, du bist van de 120. Wat immer wat erwachten vom Herr. Jetzt bet op die Stelle steht, en die stof. Herr Jesus, het is hier. Maar het wacht op wat passieren wordt. Tjams nu de aandacht, het komt niet zoals de 380 wordt in irgend wat ander denkje. Nee, het zit daarbij, het wacht, het wordt een ervaring met een 4 Gottes hebben. Amen. De Bibel zegt ons, Jezus in zijn ogen, in Offenbarung zegt ons, dat in zijn ogen is 4. Mijn vriend, we moeten ons aanvangen te aanvangen met dem 4. En we zijn niet kalte Christen, we zijn niet warme Christen, we zijn van 4 Christen. Amen. Bij ons is het heet. Bij ons is het niet zo half, zoals van een koffie drinken, want de kalt is uit, dat schmeidt dan, maar zo half zo uit dat staan. We zijn van deze heite soort. Ja? Maar wie we bezitten, dan is het een onderscheid. En, nou ja, bij onze gemeente, we predigen ook even daarover. En wanneer een 4 is van Heilige Geest, dan passieren zaken wat we niet erwarten doen. Passieren zaken wat we niet mal dromen konden. Zum Beispiel, wanneer deze gemeente zei, ja, nu 6 jaar later, kom ik ons bezinnen als uit en hij de eerste maal me bezocht in Brazil. Eerste maal komen ze naar mijn office, chant heindi im bed, aber uit niemand te zijn. Dan komt das jonge man, had niet mal een boord levend, komt daar.
En zegt hij me zo, gewoon, zegt hij, Pastor, de Heilige Geest zegt me, du wirst mit mir nach Bolivien kommen. Ich checkte ihm so an. Der Heilige Geist hat mir aber nichts gesagt. Ja? Was sagst du? Und dann vertelt er mir, weißt du, in Bolivien, jetzt ist ein Missionar, und da sind diese Kolonien von diesen Ditchen, die Brücken. Und dann frage ich mich, redest du nach Plotitsch? Er sagt, so ein bisschen nudelig, so redet ein bisschen Plotitsch. Ich verstehe noch ein bisschen, aber... Und dann wird da eine Bibel, ich glaube, ich hatte eine Bibel, oder du hattest, ich weiß nicht ganz genau, ich hatte eine Bibel. Dann kannst du das lesen, ich sage, ja, so an die Mutter. Dan dá me mal fazer apelo. Prove me multipliceren. Prove me mal te betieren, zei dan. Alles am ersten Besuch voort, ja. Chande niet meer. Wer ist das, ja? Und dann versagt het hem. Dan zei hij, nou ja, dat is genoeg. Met diesem Plotitsch kannst du nach Bolivien kommen. Und dann kommen wir das erste Mal. Diese Gemeinde ist gegründet 4 vom Heiligen Geist, meine Freunde. Ich kann mich ganz klar besennen, das erste Mal, als wir kommen. Ja, ist so. Das erste Mal, als wir kommen. Und het weer een gebed, maar Heilige Geist, wat dauert je? Wer sind diese Menschen? Und ich komme, wat niemals vergeten, das ist die erste Erfahrung, da wir ein Jung hier in Tres Cruces. Und wir haben gepredigt den Abend, das erste Mal auf Plotitsch. Ich habe mich meest aufgewacht, so, dat alles, en immer de Nacht, die sagen, dat is op een avond, en dan, hij die schrift, hey, op een avond, dat is een Nacht, op een avond, nou ja. En dan zegt schließlich dann sagt ein Junge zu mir, Pastor, kannst du mir helfen? Ich sage, ja, was brauchst du? Dann das junge Mann sagt ihm so, ich kann nicht abhören zu Suppe. Und das fällt mir so schwer am Hart. Und dann sagt er, mein Pa hat mir alles Santa Cruz gebracht, nach ein Haus, der gab mir Medizin, aber das hat nicht geholfen, ich kann nicht abhören. Und das wird das erste Mal, dass ich mit einem Ditcher von hier, von der Kolonie, betet. En het wist maar niet, voor de mensen die, ja, als hij tuin je beet had, weer het rondom, weer hing je met zo'n pedalen. Kolonie, checkte met zo'n betaal aan. Nee, checkte ook zo'n betaal aan. Nee, het was niet beter. Eine werd Lothar trof, dat is een zeldzijn jongen, en je zegt het glänzt zo. Dan zei hij, Pastor, ja niet maar je soppen. Hij is zo, dat is de 4 Gottes, dat is de 4 vom Heiligen Geist. En de tweede... En eenmaal weer we dort ongevoerd. Dat moet dan helemaal zo'n lange reizen. Hij vroeg niet. Hij zei dan Pastor, kom. En voeren we dan voeren we dort meest in Paraguay. En dat was weer dat 500 kilometer. Colonia del Sur. Colonia del Sur, ja. Hij zei, wie voren wat uit? Nou ja. Maar dat weer door. Ja. Nou ja, en dan weer we door. En dat regent, zo zei je. En ik kom me ganz klar bezinnen. We in de meid van 2 kolonies. En er was zeer, daar worden evangelisten komen. En dan werden een beetje opgerecht, de leiders van de kolonie. En de oorheid zeggen we ons. En we predigen 9 jongens, hebben we gepredikt, voor 9 jongens. En als we meest wegvoeren, we willen alles in pakken al. Je hebt 1 jong uit een Boschse route met zijn telefoon. Hij had zo'n oud GPS en zo. En dan zegt hij, hey, hij is hier 6 kilometer verstapt gekomen. De durven niet weten dat je ziet, maar wat ga je te zeggen? Wer zijn je? En dan de auto, de wil hem ran en bram op een kapot, ver op een auto. Vertaal dat je weet, Jezus komt, Jezus heeft je geleefd, hij is gestorven voor die, hij is opgestaan en hij leeft. En du kannst die zonde verzeiht hebben en du kannst niet het leven hebben, wel, hij is de echt wel. En hij heeft zich dobbeltjeerd, dan zegt hij, check dat zo. Check da rondom, het moet schwind gaan bevor dat ze mij zijn. En zo'n wunderbare Sache habe ich erfahren in all diese Jahre hier in Bolivien, ja, und man sieht das ein Rastro de Vogel, wo sagt man? Ein Strich von 4, ja. Ein Fluss von 4, von Flüssen des 4 hier in Bolivien. Und het kann uns sagen, das wird immer wieder gehen. Wir sind bloß am Anfang. Wir sind bloß am Anfang. Ich freue mich, dass du hier bist. Ich freue mich, von jeder, was von der Abend eingesollt wird. Het weet in de laatste jaar, Abra en Katharina hadden we deze moment, een beetje waar het ook daarover, wat we laatste jaar reden, ook daarover reden, wanneer het zo weit komt, wanneer het kan. Maar pas maar op, wie zijn mensen wat een 4 zijn? Laatst bracht hij mal een Brasileiro her, een pastoor. En als we hier weer zeggen, weet je, hier
trabalhamos com o poder de Deus e o Espírito Santo. Hier arbeiten wir mit der Kraft Gottes, mit den Heiligen Geist. Isso, mit vier. Amen. Hier ist nicht bloß, na jo, wir wollen op een schönen twee pakketten en dan, nou, wie zeiden vier, Gottes kämpft op ons, en dat is een tong op vier, op ieder van ons, dan waren we vrij en dan waren we vrouw. Laatst wie we ganz im Norden Brasil, en dan zei de pastor mir, ganz arme steht der Pastor, hier in deze eind wohnt einer von der grootste Zauberer von Brasil. Alle wichtigen, reiche Menschen kommen hier, jeder wird, dat man hier Zauberei macht, Zauberie macht. Dan zegt hij, naar welk bezitje? Nee, dat is allmählich, pastor. Naar welk bezitje? Nee, dat is allmählich. Waarop een pastor? China bezit hem. Alle gruelen zich voor hem. Dat is de grootste Zauberer wat het je heeft. Naar welk die mal bezitje? Dan checkt hij me zo'n beetje aan. Want de vier daar is, dan hast du niet angst. Die moet van de grootste Zauberer, mijn vriend. Dan voeren we gaan, wie weer twee pastores en des morgen de vroeg, ook pastores van die eind. En dat we zo een beetje bij hem diensten, ja, dan gruelden ze die nog meer. Ja. En dat vreet me. En we klatschen dan met eenmaal, kämpte man. Kleiner man, über 80 Jahre alt. En der hat so einen großen Stock so. Het was niet dan zo tweemaal. En dat dit was zo een stok op je. Weet je wat dat bedoelt? Dan roepen ze de demonen. En hij wie bijna ziet, daar en wie weer dat ziet. Dan zeggen we zijn van Zuid-Brazil, zijn wel voor die beden. Ja, hier die vroeg is krank. En hij deed een stok om met de demonen komen, maar de demonen komen niet. Weet je waarom? Wie is dat vier van God weer door? Dat vier van God weer. De demonen komen niet. En hij deed met zijn stok eenmaal zo. En eenmaal meer. En zei, het wil maar niet in je bed. En hij deed een stok, maar de demonen komen niet. Dat weer ganz interessant. En dat vier, dat weer door. En dat zegt, weet je wat, maar het wil met die beden. Maar het wil zijn je bed. Maar het wil met die beden. Maar het wil zijn je bed. Zo vriendelijk wie we, de ene met de andere zo. En bad dat de laatste, en deed met een stok en de demonen komen niet. Een van de troedigste zaken wat het heeft, is een mens vol demonen. Dat is schrikkelijk troedig. Bad te laten zitten, weet je, het wil die wat vertalen. Het wil die vertalen, van minimaal gezond worden is, daar is een vier God, daar is een noem Jezus. En hij vertaalt hem dat. Dan checkt hij zo, dan met eenmaal ändert zich alles. Want de vier God is daar is, dan ändert sich sogar de dauer, wat de meesten tausenden maken zich op. Dan zegt er, komt naar. Dan een van dem zijn huis naar. Dat weet niet maar een huis, dat weet een zaubercentrum, weet met al zijn zaken hier moet. En wie dan, dat viel zo'n Betista. En hij checkt een pastoor aan de groet, zich een beetje, kom met. Een van de anderen, alle hond hoing voor het door. Dan champt bracht hij in de vroeg, ganz oude vroeg, kom zo, zet zich aan. En weet je wat, dan vangen we aan te predigen voor die man. Met eenmaal vangen we aan te lachen. En met eenmaal komt de Heilige Geest. En dan konden ze Jezus kennen. Met eenmaal, weet je wat we wasgingen van die dag? Hij zei, vandaag heb ik nieuwe vrienden gemaakt. En hij vertelde me, het is hier geboren, met 14 jaar voert naar São Paulo. Daar had je leerd zauberer zijn. En het is nu een zauberer over 60 jaar. En bad vandaag komen tweemaal de weg, over 30 mensen, hier, rijke mensen, dan met hij zauberie maakt. En je hebt nu in de feit alle schlimm. Vroeg je hem, hast du wenigstens Worte in dem huis? Nee, het had geen Worte. Dat is een ganz arme eind. Het had geen Worte. En zei, van vandaag aan was de Worte van het Christentje. Dus we hebben hier een paar meter weer een bar meer geroofd. Een post artesian, of zeg maar dat? Ja, een bar. En de Christen waren die Worte brengen. Mijn vriend, want de vier Gottes daar is, dan passieren de wunderbare Sachen passieren. Menschen, wo ein Stempel ist, das ist verloren. Voor Jezus is hij nog niet verloren. Amen, mijn vriend. Ja, Johannes zegt, nomi champiana wordt je tijd bewoord. Met een Heilige Geest en met vier. De 120 wachten daarboven. Wie zijn deze van de 120 wat een Heilige Geest immer wachten? Wie zijn die van de 380 wat ze verstopt worden? Wat irgendwo anders wens weer. En vanavond, en het wel ook met een beetje wat we laatst jaar, en wanneer we mensen en zullen, mag ik tussen, ik mag reden voor de mensen wat en je zal worden, en van de anderen wat, vliegt de Heilige Geest al zegt, weet je, het wil die ook brokken.
Het wil die ook gebruiken in mijn arbeid. En hij mag karakteristieken geven. Tekens. Tekens van mensen, wat in de Bijbel zijn, wat zij gebruikt worden van God. Wat bedient tot een mens en zal? De Bijbel zegt ons in Apostelgeschichte kapitel 13, dat de Heilige Geest en de priester en de profeet en de christen die de beden. En dan hebben ze Paulus en Barnabé. Paulus en Barnabas. Den hebben ze ingezolfd. In verjaardag. Wat zegt man? En Ruud geschickt. En roet geschickt. Wat bedient dat? Dat bedient dat ze maar hodel een arbeid in de gemeente. En nu komt de church en onderkent deze arbeid. En dan scheidt hem roet met een grotere autoriteit. Autoriteit. En dit is wat we vanavond voor maken. We worden van een paar personen gebeden. Wat al in de church arbeiden. Die worden niet nu aanvangen. Die worden nu niet meer proberen te zijn op zijn pastoren. Wel, dat zijn het al. Maar vandaar waar we als church tot onderkennen. Die hebben al deze 4 vlam op den. Die zijn ganze leven wies tot. En vandaar waar we dat onderkennen. En de Bijbel vertelt ons van een ehepaar. En Lucas van 1 pot 14. Kon je het bitte lezen, Eduard? Lucas, en het lijf van Abraham en Catharina, zeiden we dit woord ook laatste jaar. Maar het is mij zeer wichtig, dat je dit maatje, pastoor. Het mocht ook een dag een pastoor zijn. Dan pas maar op wat je hier geschreven is. Lucas 1, die 14. Lukas 1 von 1 bis 14 sagt so. Weil viele sich dort übernommen haben, die Geschichte schrieben. Lukas 1 aus 5. Lukas 1 von 5 wieder. Lukas 1, Kapitel 5. Dort wir in der Zeit aus Herodes König über Judäa wir, der Priester Zacharias von Abia, seine Dienstgruppe und seine Frau Elisabeth, eine von Aaron, seine Tochter. Die waren beide fromm und für Gott und hielten seine Geboten und Lehren und leiten sich nicht zu Schulden kommen. Aber sie hatten keine Kinder, weil sie Elisabeth nicht Kinder haben können. Und waren auch beide alt. Und einmal, als dort an seine Ordnung wir das Priesteramt für Gott zu verrichten, so ist das Priesteramt dort verlangt und dort los ab an Fall, dort Wehrjug zu brennen, jenke in den Herrn seinen Tempel nennen, und dort ganze Fall stund in der Rege stund büten und beten. Dann kam er einmal dem Herrn sein Engel und stund an der rechten Seite beim Rückopferaltar. Als Zacharias den sah, verfiel er sich in einem Wort Angst. Aber der Engel sagte ihm, Zacharias, fürchte dich nicht. Dein Gebet ist gehört und du wirst von deiner Frau Elisabeth ein Sohn kriegen und du sollst ihn Johannes nennen. Und du wirst die freien und gelukkig sein und vielen werden sich zu seiner Geburt freuen. Amen. Amen. Dankeschön. Albert en Anna, Abraham en Elena, Klaus en Tanja, Andreas en Regina, Werner en Caroline en Vanja. Dit zijn woord verjunt, maar voor de ganze gemeente. Want de 4 vlam op ons is, weet je wat passiert, man kan dat niet verstoppen. Dat is wat we junt inzolven vandaag. Wie is de 4 vlam de is daar. En de andere mensen kunnen dat al zijn. En God mag zich 13:4 wijzen. Weet je, als de Bijbel zegt, als Sadrach, Mesach en Abednego, wat dat plotje is, had je een onuk. Maar de vriend van Daniel, zijn vriend. Daniel, zijn vriend. Ja? Sadrach, Mesach, Abednego. Zadrok en Mesach en Abednego. Wat, ja? Als die 3, dan weer je hem 4 neergesmeten. Is dat niet zo? Tjane de Geschichte? Waarom hadden ze niet verbrannt? Wie is die al een 4 vieren? Die weer al een 4 voor God. 4 met 4, dat passiert nichts. Die vieren al een 4. En hier wordt we inzalven worden vandaag. De 4 vlam is al door. Hier brennen al een 4 voor Jezus. En deze 120 maken een ganzen onderscheid im leven. Deze geschieht wordt uit van ons laatst, van Zacharias en zijn vrouw Isabel. Dat is zo kort geschreven, maar dat is zoveel te leren. En het stond immer over deze mensen. Viele mensen zeggen slechte zaken over Zacharias. Nou ja, Zacharias, de engel komt te reden, du hast den engel niet moeilijk geluisterd.
Wo haft zich dat? Dat Svensk kon niet meer reden. Is zo. Op het vraag, die want vandaag een engel verdient hem, thuis, online. Er wordt 3 dagen ranen, die vergroelen. Dat is niet zo? Dat is niet zo? En mensen zeggen, ach Zacharias, Mensch, du kannst nicht mal den Engel schreiben. Und du? Hast du ein so ein Engel gesehen? Nee, aber du sollst den schreiben. Na ja, ich habe mir gegrult. Het is zo interessant, deze geschichte. Het vertaalt van mensen zoals du en ik. De Bibel sagt uns über Zacharias ein paar Sachen. Erstens, de Bibel sagt uns, dat hij denkt aan de tijd van Herodes. Wat voor een tijd wie dat? Dat wir eine sehr schlimme Zeit. Dat wir eine Zeit, wo kleine Kinder doodgemaakt werden. Dat wir eine Zeit, wo der Römer de Juden bedreigt deden. Also, dat wir eine schwere Zeit. Dat is het eerste wat ik met jullie wel bemoeid vandaag. En schwere tijden, dan zijn Herr Jezus manche mensen voorzien op het krijt voor de schwere tijden. Weet je wat? Du bist geraubt für die schwere tijden. Schwere tijden maken starke predikers. Leichte tijden maken zwakke predikers. En schwere tijden, dan moet man leren beten. En schwere tijden, dan moet man leren wachten op een Heilige Geest. En schwere tijden, dan moet man 100% afhankelijk zijn van Heilige Geest. Schwere tijd weer dat. Herodes weer de koning. Stel die voor. Wanneer we dat zullen compareren. Vergelijken. Vergelijken met vandaag, dan leven we vandaag in paradies. Tot die tijd dat we zeer schwaar een priester zijn. Een priester zijn. Maar tot die tijd, hij zegt, Herr Jezus, lieber Gott, hier zie ik, kannst mich brokken. Tot de tijd van Herodes. Mijn vriend, du bist geraubt, aber du bist geraubt voor deze tijd. Manche gaan van je bed, lieber Gott, ik kan leven in een andere tijd geboren zijn. Oder leven in een andere tijd. Weet je nou als de pandemie daar weer? Hoeveel mensen hadden je bed, ik mocht niet in deze tijd leven. Ik mocht niet nu hier zijn. Aber dann wirst du nicht bloß da geboren, aber dann musst du auch eine Antwort sein für so viel, was heilen deide, was sterben deide. Tot de tijd van pandemie, vele van de church, de meeste church in Brazilië gingen touw. De meeste gingen touw. En we als gemeente, we voeren met onze truck en 2 bussen met muziek in de stad en een sonido zo, ganz einfach op een avond. En dan hebben we honderden mensen voor Jezus gewonnen. Krijgt u de tijd van de pandemie? Ik weet niet of het in Bolivien zo weer, maar bij ons in Brazilië, de oudste mensen werden de grootste criminelen. Ja? Wanneer irgendein opa en oma zegt, Mensch, die zijn bestemd krank. Wird het niet zo? Bij ons wird het zo. En dan voeren we bij deze steden waar meer oudere mensen woonden. Die komen hier random daar van die huis. Bitte, bid voor ons, halt ons. Du bist geraubt voor schwere tijden. Amen. Zacharias, tot de tijd van Herodes, hij deed zijn dienst maken. En de tijd wordt het schwer weer. Tweitens, de Bibel zegt ons dat hij in zijn vrouw de weer beet justus, eerlijk. Eerlijk voor God. Nu pas mal op. Gerecht voor God. Gerecht voor God. We worden vandaag mensen inzien. En ieder van ons heeft Fehler. Maar du kannst een gerechtes leven voor God leven. De Bibel zegt ons dat Zacharias en zijn vrouw Isabel. De Bibel zegt ons dat beide leefden een gerechtes leven. Weet je dat du ook een gerechtes leven kannst voor God leven? Met de hulp van Heilige Geest? Pastor, aber het sündig. De Bibel zegt ons, wanneer het zonde, dan heb ik een advogado. Een abogado. Ver God, dat is Jezus. 1. Johannes kapitel 1 zegt ons dat. En hij verzet onze zonde. En we kunnen door de kracht van Heilige Geest een gerechtes leven leven. De Bibel zegt, deze beten werden gerecht voor God. Drittens, wat de Bibel zegt, en deze schrift wat we gelezen hebben, en dat zei staat, de Bibel zegt ons, dat bed had keine Kinder, wie Isabel kon nicht Kinder haben. En dat is sehr wichtig. Trotzdem sie diesen schweren Problem hadden, werden sie bed noch pastores, kann man sagen. Bed deed dem Dienst. Viele Christen, die haben eine Illusion. Und die doen so sagen, aber wenn alles geregeld ist in mijn leven, dan word je helpen in je gemeente. Dan
Jo, want alles geregeld is. Dan voort je met Alberto, met Abrão, met Eduard, met Arno. Dan voort je de kolonie evangeliseren. Want alles geregeld is. Dat me leidt op naar worstelen we niemals evangeliseren. Het is een dood wat we persoonlijk durchmaken. Als Luthers, de Kämpfe, wat we zelf hebben. Het is een dood. We horen Jezus en dat vier je het wieder. We hadden een ervaring 3 jaar terug. Ons oudste zoon, zijn vrouw, die had twee kinderen. En als het tweede baby kwam, 3 maanden later, kreeg ze een slag in je hirn. En we alles 29 jaar. En we ganz leven bij een ziet, en dan kon ze niet richtig zijn. En we ganz durcheinander den Kopf. 29 jaar, stel je dat voor. En ons zoon, die weer krijgt, hadden ze jou gezegd, om pastoris worden, om pastor zijn. En de dag, dat ze ziet, dat komt alles terug, ze wordt wat er staat, maar ze weer ganz durcheinander den Kopf. En zij vermischt de nomes. Ze wist niet meer de namen van haar man, mijn zoon. En de derde dag dat het passiert, kijkt mijn zoon naar mij en dan vangt hij te hielen en zegt, pa, wat doe het? Wat maak het met mijn vrouw? En hij hield en hij hield ook. En het enige wat hij hem kon zeggen, weet je, Andreas, wat vandaag hast du mijn zeugnis gehad, die opa zijn ervaring gehad. En vandaag was du die zeugnis hebben met God. Du was beten en God wat die hier. En hij beet. En 3 maanden en hij verloor 8 kilo. En zijn vrouw, voor 100% was hij gezond. Dat is een beetje wat bij hem ogen zo, kon ze niet recht zijn. Maar dat is plus om herinneren van wonder. En ze weer gezond. 3 maanden later moesten we entscheiden, wat hij de church overnemen of niet. En dat 4 weer door. En ze overnamen de church. En de church was plus nu het aan. En ze is ganz gezond. En wie vrij ons zo zeggen. Het is een ding wat we zelfs durchmaken. De arbeid moet gedaan worden. Weet je, het weer vandaag hier bij Alabama, maar mij deed de boek weer. Het was vandaag niet. Zoals Jana zei, ja, dat is tijdens te morgen, zei de mama, vandaag ga ik niet naar de church. Nee, maar ik ga vandaag niet. Maar du musst de church gaan vandaag. Nou, vandaag ga ik niet meer. Maar jong, mama, je hebt me wens een goede grond om naar de church te gaan. Du bent de pastoor van de church, du musst naar de church gaan. Dat is niet zo. Manchmal ist es ans Kreuz so. Von heute nicht. No, du hast einen Abkauf. Da sind Menschen, die wachten, wenn du mit anbetet ist. Die 4 Flammen ist da, die kann nicht aufgelöscht werden. Zacharias, trotzdem, die keine hatte, hat den Dienst, was der Herr an mir erlaubt hat, um zu. Die Bibel sagt uns noch wieder, in Vers 11, mit einmal kommen Engel. Mensen die met de 4 vlam op hun kop hebben, die zijn engels. Mijn vriend, en dit is voor die, dit is voor ons. En die weten van daar een engel is. Vele mensen weten van dat demonen zijn. Maar die wat een 4 vlam op zich hebben, die weten van de engel daar is. En die verstaan het door je hartje. En het, je profetizo het. Ik profetiseer, ik spreek. Spreken we hier, alle wat we in zullen worden van je, worden ook engel zijn. De Bibel zegt ons wieder, en we worden voets met je beten, dat Zacharias aus der Ruta kwam uit een tempel. Hij kon niet meer reden. De engel zegt, weet je, du hast niet geleefd, dan was du stil zijn. En wanneer je dat denkt, het leeft veel van ons, brookt ook een beetje meer stil zijn. Weet je waarom? We zeggen, wanneer een engel komt, wanneer we een grote verspreid van God hebben, dan zeggen we, nee, het leeft dat niet. No. Dan ben je zeggen, het is goed gezegd, du was engel zijn. No. No, niemals. Het leeft voor God zijn, wanneer een engel ons verstand de moel toemaakt, weet je niet zo? Dat wordt ons bewaren van veel slechte zaken, is niet zo? Hey, de church wat was, ze worden geraten worden. Nee, du chanst het hier niet aan. Weet je? Bij ons is dat niet zo. Dat heb ik ook al mal gehoord.
En wanneer de Heilige Geest die bruggen wil, toen men de ganze kolonie naar Jezus brengt, zoals Philippus en Samaria, dat de ganze church, de ganze stad, weer in vrede. Kannst du het leven dat de vier van God is, de vier van Heilige Geest op die is, en hij die bruggen kon dat ook. De Bibel sagt uns, hij komt roet, hij kon niet zeggen, kon niet reden, aber hij verlangt een kleinen stad, braat en doorschrijven de namen van de jong wat Johannes zijn. Hij vangt aan tot leven. Trotzdem, hij moest stil zijn voor 9 maanden. Hij vangt nu aan tot leven. Mijn vriend, het is niemals te laat aanvangen tot leven. En wanneer ook schrijven wordt op een kleinen braad, aber vang aan tot leven, dat wat de Heer Jezus die wijst in de Bibel. Vang aan tot leven. En dan, de Bibel zegt ons wieder, dat dit baby wordt geboren worden. En de Bibel zegt ons, van dit jong geboren wordt, die wordt die vrede brengen, Zacharias. Alle projecten wat van God zijn, die worden die vrede brengen. Pas maar zeggen op. Arne, voor wat kan ik bieden? Wat kan ik zeggen zijn, dat is van God? Wanneer God ere wordt, wanneer een vrede voor alle mensen wordt zijn, en wanneer de duivel zich schimmen wordt. Dat is van God, daarover kannst du immer beten. Amen. De Bibel zegt ons, deze vier van kom, en dat je niemand meer weg van deze Christen. Mijn vriend, ik weet dat ver deze dag, en ik mocht verlangen dat je alle herkomt, die wordt ons en zullen worden. Kon je bitte hierboven komen? Ik mocht je nog wat zeggen, maar hierboven. Kom maar bitte her. Hoe is Albert en Anna? Kom maar her. Abraham en Elena, Klaus en Tanja, Andreas en Regina, Verna en Caroline. Vanja, kom maar alle her. Jo, blijf maar alle bij deze zitten. Jo, kom verder. Hier wordt een zorg voor. Kom verder. Jo, eerder te mat nog hier. Zo. Wat ik ons zeggen wil. Toen bad vandaag komen. Oké? Toen bad deze dag komen, is veel passiert. Is veel passiert. Heb je allemaal gemerkt dat een zoot, niemals, dat het jeft niet cementen doos, zoot, ja? Dat jeft niet zijt zoot, hast du dat gemerkt? Ein Sod ist immer besser oder hat keinen Geschmack. Darf nicht sein, das Sod. Der liebe Gott hat das so gemacht. Der Sod, der muss gesät worden. Der muss nicht abgegeben worden. Während je Leben habe ich viel Sod gesät. Beten, Bibel lesen, healen für andere Menschen bedienen, andere Menschen hören, andere evangelisieren. En meest krank worden, ja, dan wanneer niet Jezus aannemen voor het eerste Mal, is niet zo, Bertha. Veel zout is gezet. Manche mensen eten de zout op. En dat brengt dan niemand vrucht. Wat bedoelt dat? Manche mensen, die geven in hun leven uit plus met zichzelf. Viele Christen maken dat. Die geven in hun einzig leven uit met zichzelf. Dat zit man bij in Brazilië, dat zit man anders. Wenn man een beetje meer geld aan het hebben, een beetje meer gezondheid, dan het zout opeten. Anstatt dat zeggen, en wat bedoelt het? Zij dienen tijd in je mens. Zij dienen tijd met andere mensen. Manche van jullie hebben de zalving als een pastor. Die meiden onder jaren 60 hier. En ik heb een paar vrienden pastoren, wat pastoren zijn. En die vrees is dan zo zeggen, weet je, gisteren weet je met een eigen paar baklak 3 nacht. Ah ja. En wat deed je? Nee, die vertaalde bloos die jaren 60. En de vrees is de andere mensen in Schicht hier. Alberto wordt vielleicht niet zo veel geduld hebben. Maar dat is in de golf. Andere mensen in Schicht hier. En wanneer de bloos vertalen kunnen worden, jullie heilt.
Wie die Bibel sagt, confessai as vossas culpas. Bekend jullie zonden. Een en de andere, dat er met je geheild worden. Andere van jullie hebben een oor voor de stem van Heer Geest. Zum Beispiel, kommt ein dort ein Heiden und sagt, liebe Geschwister, wir waren nur hier eine Churchbuch für 5000 Menschen. Wie sehr sehen wir dort? Dann braucht man, wer wird den Heiligen Geist hier, um zu sagen, wann das Zeit ist. Vielleicht ist es nicht nur kurz, vielleicht ist es um ein Jahr, vielleicht um 2 Jahre. Und wo man dort was macht. Manche von uns wollen ein Hort haben, nicht bloß für diese Church. Manche von uns wollen ein Hort haben für andere Church. Apostels, die sind so, die alle weten, wat passiert bij Jannesstad? Wat passiert in Janland? Wat doen die daar evangeliseren? Wat doen die daar predigen? Wat doen die daar mensen heilen? Wat passiert dort? Ein Hort, nicht bloß für die Church. Andere von uns wollen ein Hort haben, wo die Church leren wird, die Bibel zu leben. Manche van ons, wanneer je predigen worden, mensen, kleine mensen, kleine tjejen, die worden zich verleven om woord Gottes. Verleven om goed Gottes. Om woord Gottes. En andere van ons, je worden zo en vier zijn, damit de mensen zich bekeren. Dat je worden de mensen niemals in Ruhe zijn, laten. Je worden de mensen niemals toch laten. Je worden predigen dag en nacht. Wat de mensen zich bekeren. En weet je hoe lang dat is, Alberto? Ganze leven. Was du ein Opa sein. En was mit dem Stock den hier ran. Du bekeer dich, du komm nur Jesus, du komm nicht, das ist so. Prepara-te, hasta lá 80, 90 anos está Alberto com la bengala. Converte-te. Wie de 4 Vlammen ist da, der geht nicht weich. De 4 Vlammen hat Gott uns nicht geliehen für eine Zeit. Der gaf für uns. En de is daar. En je zijn een antwoord voor je gebed voor vele mensen. Mensen wat je vandaag niet meer schade. Krijg nu, wanneer we hier zijn mensen in deze kolonie am Distren. En de beden, schätze je vielleicht nur de Stieren sind, lieber Gott, wenn du wirklich da bist, schätze wem nur mich. Du bist de antwoord van je bed van mensen wat du niet meer kannst. Jesus heeft ons een gebed geleerd. Verlangt dem Vater, damit hij oorbedacht nur zijn Feld, Nur zijn vlek. nur zijn Fleisch. Jesus zegt, verlangt dat. En vandaag kom ik gratis een schritt dat je geeft. En Jesus, hier zijn we. Jesus zegt, dat zijn weinig mensen wat dat maken. Maar weet je wat? Hier zijn van deze weinig. En hij vreemd zei dat dan. Hij vreemd zei. Hij kon ons zeggen, dat is veel arbeid te doen. Da waren manchmal ein paar Trainer ran. Und diese Trainer waren nicht für uns selbst, waren wenn es andere Menschen sind. Manche Menschen waren vielleicht nicht Jesus annehmen. Dann warst du hier, los mal was. Aber andere, die waren sagen, das ist das Bruder. Dann warst du weiter hier, für Frieden. Und dann warst du seine, die Tschengen so verliebt Wort Gottes. Und dann warst du seine, was in andere Menschen passiert. Mit einmal warst du bekannt worden, dann fangen die Menschen die an zu rauben. Wer das 4 von Gott auf sich hat, der wird geraubt von der Welt. Da ist ein anderer Glanz und Dinge sagt. Amen. Das möchte ich mit euch mitteilen. Und wir wollen dann nur einsalben. Okay? Jeder muss noch was sagen, bevor wir wieder machen. Ik wil jullie ook eerstens alle felicidades zeggen. En ook jullie verstellen bij de kerk. Ik glaube, die zijn alle bekannt. Jeder einer von jullie hat eine besondere Geschichte. Und ich als Pastor bin sehr stolz, dass wir das erste Jahr, wo wir so viele Parejas auf einmal ansollen, so viele Personen auf einmal. Und weet je wat? Er werden al veel nummers, wat we zeggen, wat het dit jaar zijn, maar wat het nächstes Jahr zijn. En we zeggen dan, de einzige, wo wir dann nächstes Jahr laten, dat we nächstes Jahr ook nog weer weer. Aber ich weiß nicht, ob das hier nächstes Jahr was teurer. Wenn ich sage, wir haben hier Wasser, jährliche Wasser, und wir wollen von dir einfach
zei dat de autoriteit wat Christus hun gegeven heeft, dat jij je bruggen verder weg te gaan. En we willen jullie zeggen dat we zijn een team met jullie als ganze kerk, als leiders van de kerk. We zijn een team met jullie en we willen einfach deze arbeid verder weg dragen. En we willen jullie zalven voor dat wat God jullie für jullie persoonlijk gegeven heeft. Dus Arno immer sagt, dass jeder Vierflamme, wat op jullie heeft, die heeft een naam. Dat heet Klaus, dat heet Tanja. Die Vierflamme, dat heet Albert, dat heet Anna, dat heet Vanja, dat heet Regina, dat heet Andreas, dat heet Caroline en Werner en Elena en Abraham. Jeder einer van jullie heeft een bijzondere geschichte met den Heiligen Jezus en den dienst wat je doen. En een wil ik jullie zeggen, voor 6 jaar en 1 maand ongeveer terug, dan wird das für mich der Abend. Aber für uns, für Heidi und mich. Und dort bin ich, dort wie dann anfangen. Ja, wir fangen meistens singen dort nie das Leben an. Aber in Wirklichkeit, wir bloß wieder, was wir all jahrelang getan haben. Und Arnold kijkt mich an, und ich weiß, wie Manfred auch, Manfred ab, ein Freund von uns von Brasilien, sie kijkte mich an, aber mein Heidi, sie raubt dann Support, und dort will ich ihnen von dir sagen. Sie sagen, Jullie leven wordt veranderen van deze moment. En ik maak thuis ik kijk dit een beetje zo aan. Deze arbeid wat ik doe, die heb ik nu al meerdere jaren gedaan. Wat dat werkelijk zo zou ändern. En mijn geloof weer een beetje klein. Maar ik dacht, God, wanneer dat werkelijk is, dan wordt je die bewijzen. En weet je wat, dat passiert ook aan een zinnhoven zo overs. Zoals dat voor jullie passieren deed. En zondagsmorgens komt de eerste aanroep. Pastor, wo je even kijkt. Wenn es dort geht, dann nicht nie leben. Und dort wird Port von der Veränderung, wo dort anfängt zu verändern. Wo Menschen mich und Heidi anders sahen, aus der Betan deuten. Dort fällt sich bei uns zum Grüle, wo die uns nu sahen. Aber zu der selben Zeit fällt sich dort so, ich sehe auf ein Krieg, auf ein Reich da steht, wo ich soll nu sein. Und ich sage jünt alle, dass die von dir auch auf der steht sind, wo ich nu soll sein. Und bleibt auf dieser Stadt, arbeitet in dieser Stadt, braucht mehr Zeit in dieser Stadt und fängt viel nach da, wo ein Krieg jüne steht, ist, wo je gehen und wo je arbeiten wollen. Und wir wollen das einfach sehen, eine Pareja mal, ein Jahr in Bania. Wir wollen jüne einen am nächsten salven. Ich will froh, dass die Kinder von jünt, ihre Familie, wenn die wollen abkommen, kommt auch noch nach. Pastora Verinha, Pastor Diego também. Hans Ulrich, kommst auch bitte nach. Du bist Pastor da Igreja Jesus é o Senhor. Sind hier noch mehr Pastores? Kommt Kinder, von wenn jene Ältere hier sind. Wenn hier die Ältere von irgendwem von jenen sind, dass diese Ältere kommt dort nach. Ihre Geschwister, ihre ganz nur Freunde, ohne Angst. Kommt hier nach, hier ist viel Raum hier oben. Sin miedo, los familiares más cercanos, los amigos más cercanos, pasen. En we hebben deze personen die hängen blijven. En we worden van beden, we worden aanzalven met oil. Aldrin en Trudy pueden venir para Albert y Ana, sus amigos. No tienen familiares aquí afuera de Walter. So, ik wil jullie vragen dat jullie best weer naar verder komen. En we staan alle hangen jullie. So, wir waren von hier anfangen, Klaus und Tanja. Also nur was Lied, die können hier noch mitkommen. Die Kinder, dann ein bisschen atrás, dann haben die hier Raum. Hinknien, wir werden ein Handtuch holen, warten bis, wir werden ein Handtuch holen. Ich freue mich so sehr, dass das hier so bunt ist. Hochdeutsche, Plattdeutsche Menschen, Spanische, das ist toll.
So, Klaus und Tanja. Ich werde das einfach auf Deutsch machen. Weißt du ihre Sache? So, ich mache das auf Deutsch. Könnt ihr alle verstehen? Ja, diese Woche habe ich mich Zeit genommen und ich habe für jedes Ehepaar und auch für Vanya habe ich ein Bibelvers von Gott bekommen. Und für euch sagte Gott zu mir, dient dem Herrn mit Freuden. Also wenn die Freude wegrutschen will oder es gibt schwere Tage, dann sucht die Freude am Herrn. Das ist, was euch tragen wird. Ich weiß, ihr habt euer Land verlassen, ihr habt eure Verwandte verlassen, ihr habt eine Tochter in Deutschland gelassen. Wegen dem Herrn. Und wenn die Freude einfach an einem Tag nicht mehr da ist, dann sagt zu Gott, gib uns Freude, füll unser Herz mit Freude. Weil für die Arbeit, die wir für den Herrn tun, die tun wir mit Freude. Und das ist der Vers, den Gott mir gab für euch. Und dies ist ein Churrasco-Brett. Ihr könnt uns einladen. Es gibt nicht nur Kaffee, es gibt auch Churrasco in Bolivia. Ja. Se todos puderem estender a mão em direção a Wanneer eles. alle jullie hängen uitstrijken, kunnen op luides met bidden. Obrigado, Senhor Jesus. Dankzij Herr Jesus. Nesta noite, Voor deze avond. nós ungimos esse casal. Wie zolven deze eierpaar? O Klaus Wie zolven Klaus, e Tanja? Tânia. Wie zolven Klaus en Tanja? Em nome de Jesus. In Jezus zijn naam. Derramamos esse óleo sobre eles. Wie juiten dit uil even aan? Declarando que eles são separados Wie zei dat ze zijn e são uitgezonderd enviados en ze zijn geschikt para a obra Espírito Santo que o Senhor os tem chamado. voor de arbeid wat de Heer Jezus voor aan Nós heeft. os abençoamos. En wie zegenen aan Nós concordamos. en wie stemmen met aan. Nós declaramos tempo de glória En wie spreken wij een tijd van e heiligheid chamado frutífero. en een roeping wat E vrucht brengen próspero. dit. En wat verwacht komt, wat goed verwacht komt. Eu vejo vocês cuidando de aprisco. Ik zei dat je nu mensen oppassen wat. Aprisco tem muro Du hast eine Muur e tem portão. en du hast ein Gate. E vocês vão cuidar desse portão. Und ihr werdet auf dieses Tor aufpassen. Quem entra e quem sai. Wer da in diesen Tor reingeht und rausgeht. Vigilantes, Und ihr werdet die Wächter sein. cuidando das ovelhas. Und ihr werdet auf Schafe aufpassen. Receba essa palavra. Kriegt dieses Wort. Receba o poder de Deus. Kriegt dieses Receba Wort essa unção. und die Kraft und diese Salbung. Em nome de In Jesus. Jesus zijn Name. Amém. Amen. Vader, ik dank je voor Klaus en Tanja. En ik zal ben dat uil wat even in het leven gaat, is het niet uil van mensen, sondern dat is het uil van den Heiligen Jezus en dat is de zalving en dat schild, zoals dat in de Bibel zegt, dat schild en dat brengt een vrede even aan. Dus deins wat ze doen worden, dat is niet te muid worden, dat is niet te moedloos worden, sondern dat is einfach ten alle nationen zijn, dat Jezus du bent de Heer van alle nationen. En ik geef hen op met gezondheid. Ik geef hen op dat ihre familie taubgebonden wordt als niemals eier. En dat ihre familie is als een model voor andere families. Ik bid, wanneer ze naar de wijze kinderen, naar de arme kinderen gaan, dat alles wat ze doen en Tanja ihre leven, dat wordt eeuwig. Dat bid ik in naam van Jezus Christus en Klaus met jeder Jugendliche, wat je spreken gaan, wo hij zich wat tijd laat met mensen, dat wordt einfach, de mensen worden zich geluifd voelen en omarmd voelen. Door loof ik en prijs die Jezus. In die naam Jezus. Amen. Amen. Wel nog een paar regen voor aan beden, bitte. Benjamin, Iva, wil je vielleicht ook beden? Vader, we danken dir für Klaus, sein Leben. Wir danken dir, dass du ihm hast in Bolivia gebracht. Wir danken dir für die Gute, was du ihm gegeben hast und für das gehorsame Hort, Jesus, dass er die deine hat. Und wir preisen dich für sein Leben, Jesus. Und wir beten bis deine Salbung überernt und möchte der Heilige Jesus leiden und führen und möchte sie wirklich
de engel zijn wat bij hen zijn en dat ze werkelijk worden nieuwe tijden erleven met die Jezus. En ik bid dat ook voor Tanja, dat u ook was met haar zijn, dat u haar helpt. Ik dank die voor Tanja erleven. Ik dank die voor den zegen wat zij al was in Bolivia. We weten, du hast en hier gebracht en du hast op vele steden gebracht. En we bidden dus wieder den zegen over en dat ze werkelijk kan een starke persoon zijn en die Jezus. Ook de Heilige Geest verder dat ze kan overschelen, meer en meer. En we bidden dus werkelijk, Heilige Geest, bewegen en erleven. En ihre familie. En ik bid ook voor ihre kinderen, dat u die aan ook was zegenen en die aan ook was vrede geven en verstandnis geven. En deze arbeid wat ihre ouderen gaan. En dat zij kunnen een stad zijn voor ihre ouderen. En Jezus Christus in noemen. Amen. Podemos dar um aplauso para Jesus. Der nächste Paar, Albert und Anna. So, Alberto y Ana, esta semana yo oré por ustedes y la palabra que el Señor me dio es esta: hermosos son los pies de los que anuncian la paz. No sé si hay algo para decir, pero sí, son hermosos sus pies. Ese viaje que fuimos a Colonia del Sur, que Arno estaba contando, llovió toda la semana y nuestros pies se llenaron de barro. Cada día intentábamos limpiar. Arno había venido a Bolivia con su zapato equivocado, trajo un zapato de shopping, no era un zapato de ir a Colonia del Sur. Y el final del viaje dormimos en Santa Cruz, en la casa de un misionero. Y el otro día el misionero nos preparó desayuno y cuando queríamos desayunar, él nos dijo: yo he visto que todos los pies de ustedes están sucios, sus zapatos tienen barro. Y él dijo: nunca dejen que ese barro se va de esos pies. Era el barro de Bolivia que se pega de la colonia. Y eso es nuestro deseo para sus vidas, que esa pasión y ese amor por los perdidos, que nunca se va, y que el Señor les acompañe. Y a veces pueden hacer un churrasco para festejar a las vidas que se entregan a Jesús. Amén. Vamos a orar. Estenda sua mão em direção a eles. Obrigado, Senhor Jesus, pela Gracias, vida Señor do Alberto e da Jesús, Ana. por la vida de Albert. Hoje à noite nós ungimos o Albert, Hoy a la noche le ungimos a Albert. ungimos a Ana. Ungimos Em a Ana. nome de Jesus, En el nombre de Jesús. com muita alegria, Mucha nós nos alegría. apresentamos, Pai, ao Senhor. Les presentamos a ellos al Señor. Nós reconhecemos a unção Y reconocemos ya esta unción que está sobre que o ellos. Senhor deu a eles. Que tú le diste. Reconhecemos o chamado Reconocemos el llamado. e investimos eles de autoridade. Y nosotros le investimos de autoridad. Em nome de En Jesus, el nombre de Jesús. para cumprir o seu chamado. Que ellos puedan cumplir el llamado. Aquilo que demorava muito antes, Aquello que demoraba mucho agora antes. acontece Ahora va a rapidamente. pasar más Os rápido. resultados serão ainda maiores. Los resultados serán mayores. E eles são como um rio de fogo passando por essas colônias. Y ellos son como un río de fuego En nombre de pasando por Jesús. esas colonias. En nombre de Receba Jesús. unção, Reciba la unción. receba a graça, La gracia. receba a glória de La Deus, gloria de Dios. receba o poder de El Deus. poder de Dios. Albert,
Albert, sobre você sobre tu vida. tem a unção Ahí está la unción que estava sobre o Rainer Bonke. que estaba sobre Essa Reinhard paixão Bonke. pelas Esa almas. pasión por las Essa almas. paixão pelas almas. Esa pasión por las almas. Você escreverá livros. Tú escribirás Você libros. inspirará gerações. Tú inspirarás A história generaciones. será conhecida Y tu historia será conocida nesses dias en por estos causa días. desse rastro de fogo, Por este esse camino rio de fuego, fogo por este río por de onde você fuego passa. que pasa por ti. Receba unção, Reciba esa receba unción, empoderamento em el nome de poder en el Jesus. nombre de Jesús. Amén. Gracias, Señor, por la vida de Albert y Ana. Yo los bendigo a este bello matrimonio. Y como, Señor, tú sabes, en ese día de su boda yo no pude estar presente, pero hoy sí puedo estar presente. Y gracias, Jesús, que yo puedo estar aquí testimoniando esta vida. Gracias, Señor Jesús, por aquel día. Gracias, Señor Jesús, por aquel día que pudimos ir a Waldheim y que Albert se entregó y que tú llenaste esa colonia de fuego que hasta hoy nadie puede parar, y que este fuego que a través de la vida de Albert fue encendido en Waldheim será llevado por todas estas 150 colonias en Bolivia, y a México, y a Estados Unidos, y a Canadá, y a Belice, y a Paraguay, y en todos los lugares donde hay personas que hablan Plotich. A través de la vida de Albert será predicado y anunciado el evangelio de las buenas nuevas de Jesús. Gracias por la vida de Ana, que tiene un don de cuidar a niños, y hoy la bendecimos con ese don, que sea multiplicado y pueda crecer cada vez más y más. La bendigo y la unjo en el nombre de Jesús. Aleluya. Aleluya. Goede, we zijn Albert Anna. We zijn aan met 10-4. We zijn aan met. We vragen de toe om velen van een Heilige Geest. En vraag die ook zoals Elisa, wat vroeg naar de tafel van wat Elias had. Dat toen Albert Anna vandaag ook de tafel heeft van die wat 10 jaar inspiratie zijn. Voor dat zijn aan. We danken die voor die Heilige Geest. We danken die voor dat vier wat hij heeft aan de kolonie evangeliseren. Voor alle arbeid wat hij doet. Amen. Ik wil een geschicht vertellen. Albert kon niemals vergeten dat den dag wat we naar Waldheim komen, had hij een gereinigd kleid aan. Hij had nog niemals zo'n gereinigd kleid gezien als den dag. En Heidi vertelt immer von den oben, die Moskitos wären so groß. Siguiente persona, ¿quién era? ¿Era Vania? Vania. La Brisita está por aquí. ¿Quieres venir, Brisita? No, no quieres, está bien. Vas a reír de mi versículo, pero el Señor me lo dio. El Señor me dijo, el Señor mira el corazón. Cuando Samuel sale a buscar un rey, no importa si somos, cómo somos, si somos grandes, si somos chicos, si somos enfermeros, no importa. Dios mira tu corazón y Él ve tu corazón. Y es tan grande que entran muchas personas. Todos te conocemos por tu corazón.
por tu manera de entregarse, que sea a las 3 de la mañana, no importa. Y Dios ve tu corazón. Él me dijo, yo veo ese corazón. Yo quiero también agradecer en nombre a todos los niños que cuidas, también fuera del ministerio oficial de la iglesia, del hogar de niños. Ellos te aman y gracias por tener la valentía de comenzar proyectos que otros dicen que son locura y te metes con todo el fuego. Gracias. Estenda a sua mão em direção a Vânia nesta hora. Pai Celestial, obrigado pela vida da Vânia. Padre Celestial, gracias por la vida de Vania. Nesta noite nós ungimos ela. En esta noche la ungimos. Derramamos óleos sobre sua cabeça. Derramamos aceite sobre su Em cabeza. nome de Jesus. En nombre de Na Jesús. autoridade do nome de Jesus. En la autoridad del nombre de Jesús. Nós te separamos. Nosotros te Nós separamos te ungimos. y te ungimos E nós te enviamos y te enviamos para a obra para la obra que o Espírito Santo que el preparou Espíritu Santo para te a tua encargó vida. para tu vida. Receba poder, Reciba el poder, receba autoridade, reciba la autoridad, receba alegria, reciba la receba alegría, saúde, reciba la salud, receba o fogo de Deus reciba el fuego de Dios para tocar as vidas, para tocar las vidas, para erguer aquele que está para abatido, levantar a aquel que está abatido, para animar o que está cansado, para animar a aquel que está para cansado, trazer esperança para ao traer la esperanza desesperançoso. al que está cansado. Em nome de Jesus, En nombre de Jesús, aquilo que temos experimentado, aquel que ha experimentado, aquilo que nós temos experimentado, lo que nosotros hemos da experimentado, parte do Senhor, de parte del Señor, receba o dobro, reciba el doble, receba autoridade para libertar, reciba la autoridad para traer receba autoridade libertad, para curar para sanar e para ressuscitar y para e resucitar para mudar destinos de y para pessoas. cambiar destinos de Receba em personas. nome de Jesus. Recíbalo en el nombre de Jesús. Amém. Amén. Amén. Gracias, Padre, por la vida de Vania. Gracias, Padre, que ella es tu sierva, Señor, tu sierva fiel. En donde ella está. Si está orando por Bolivia, si está en la clínica, sirviendo a los menonitas, los bolivianos, si está en el hogar de niños, si está en casa con chicas, ayudando a tanta gente, Señor. Te agradezco que ella es una luz y un ejemplo para mí, Señor. Ella sirve de día, ella sirve de noche y viene a dar inyección con sonrisa, Señor. Gracias que ella es una sierva, Señor, una sierva que no se cansa. Y yo oro, Señor, que tú le llenes, Señor, para todo lo que ella hace. Que ella sea ousada, Señor, que ella viva en el sobrenatural de lo que tienes preparado para su vida. Bendecimos a Brisa, bendecimos a cada persona que está cerca de ella y que ella lleve esa luz y esa sal en donde ella está, Señor. Ahí en la clínica, Señor, ahí hay tantas personas que no te conocen. En el hogar, Señor, en cualquier lugar, con la defensoría, en donde esté trabajando, Señor, que ella lleve esa dulzura que solo ella tiene, Señor, a tantas personas, que personas te conozcan a través de su vida, Padre. Esté con ella en sus momentos buenos, en sus momentos difíciles. En tu nombre, Señor. Amén. Amén. Y en la banda también. Senhor Jesus, nós queremos te agradecer pela vida da Vânia. Sí, Jesús. Deus, obrigado. Gracias, Señor. Obrigado pelo serviço. Gracias por el servicio. Graça pela entrega. Gracias por la entrega. Obrigado porque o Senhor olha o coração. Gracias que tú ves el corazón. Aí nesta hora, Y en este momento nós reconhecemos reconocemos aquilo que o Senhor tem feito através da sua lo que vida. tú hiciste a través de su vida. Pai, nesta hora nós queremos declarar Padre, en este momento queremos declarar que os sinais que las señales acompanharão te van a acompañar por onde andares. por donde tú vas a andar. O Senhor é contigo. El Señor está contigo. Aquele que prometeu Aquel que prometió, é fiel para cumprir. Él es fiel para cumplir con todo. E Ele está contigo. Y Él está contigo. Declaramos Y que declaramos, por onde passares por donde vas a pasar, haverá cura, se van a sanar las personas. terá libertação, Se va a haber libertad.
Novas línguas serão faladas. nuevas lenguas serán habladas. Nada te fará mal. Nada te va a hacer mal. Aquele que prometeu Aquel que prometió é fiel para cumplir. para cumprir. Obrigado, Senhor Jesus. Gracias, Señor Jesús, Pela unção por la que unción está sobre a vida. que está sobre tu vida. Amém. Amén. Amén. Un aplauso. Siguientes, die nächsten, wer sind das? Andreas und Regina? So, ich werde nochmal auf Deutsch. Kostet mich halbe Höhle. Andreas und Regina. Gott sagte zu mir, sorgt euch um nichts. Matthäus 6,33. Sorgt euch nicht. Vielmal haben wir so viele Sorgen und wir verlieren einfach den Fokus, weil wir kümmern uns für so viele Sachen, die überhaupt nicht wichtig sind. Und ich will euch Mut machen, sorgt euch um nichts. Gott wird geben, er wird schenken zu seiner Zeit, mit Menschen, mit Sachen, mit Geld, was immer da ist. Sorgt euch einfach um nichts. Ihr seid nicht nach Bolivien gekommen, um euch zu sorgen. Das macht uns nur alt. Sorgt euch um nichts. Vertraut auf den Herrn. Amen. Auch für eure Kinder. Estenda a sua mão em direção a Andresa e Regina. Sträck dine hänger ut nu, Andreas und Regina. Pai Celestial, obrigado por esse casal. Vader, in nome Jesus, dankeschön für das Ehepaar. Hoje à noite nós ungimos o Andreas. Von der Solbi Andreas. Derramamos óleos sobre a sua cabeça Jij dat eil über sein Kap. e sobre a cabeça da Regina. En über den Kap Em von nome Regina. do Senhor In Jesus, Jesus Christus in Nome. nós os abençoamos Wir sehen an para a vida ministerial, für den Dienstleben, para a vida pastoral. für den pastoralen Dienst. Nós reconhecemos En wir anerkennen o das, chamado, der Berufung, a obra den Dienst e a presença do en Espírito de Santo Jeenwoord van Heiligen na Geest vida de vocês. in jullie leven. E hoje autorizamos En van jou geven jullie de para autoriteit exercer o dat je dit ministério, uiteiven, deze para dienst curar uiteiven, os enfermos, dat je de para kranken trazer heilen, liberdade aos cativos. dat je vrijheid naar het Andreas, os volksje teus brengen. olhos se abrem Andreas, die uw de gewoon op para a necessidade do próximo. voor wat den anderen velen deed. Você começa a enxergar as pessoas de maneira diferente a Du partir fangst de de hoje. mensen aan anders te zijn wat er aan die zijn. Você vê a dor das pessoas. Du fangst de angústia das weide pessoas. te zijn van deze personen. Isso vai mover o teu En dat coração wordt in hart com bewegen. compaixão. Du wirst het medleid E você vai hebben, anunciar medlijden hebben. Jesus. En du wirst Jezus E vai bekend ver werken. vidas En du transformadas. wirst veranderde levens Milhares zijn. de vidas. En über duizenden Regina, mensen. receba unção. Regina, Chiride, Receba o Zolbung, poder de Deus. de kracht A Gottes, graça do alto. de genoot van Allerheisten. Que não falte conselho nos teus lábios. Dat du op die lippen tjumel gouda rood vele dit. Que não falte tempo para ouvir Dat du niemals tijd veel te mensen toe te hartje. e para orientar as pessoas. En en te leiden. Receba unção, Chiride Zolbung. seja enviado, En dat du je schek bent. receba autoridade. En dat du de Em autoriteit nome hast. de Jesus. In Jezus in nome. Sim, Senhor. Dankzij Jezus voor Regina en Andreas erleben. Ik dank dir dat u hen van Duitsland hier aangebracht hast. En ik dank dir dat u je beder hier. Zoals we je bed hebben dat u zoals arbeid checken. Zo zijn we, Andreas en Regina, als deze antwoord van dit gebed. En we willen die einfach danken zeggen. Ik dank dir dat ze ook zo in onze midden neergebracht hebben. En dat vele meisjes en jongens en vrouwen en mannen al geheild zijn door dit zo'n programma. En ik bid dat door deze odre, door deze hang, door deze feit,
noch viele Menschen können geheilt worden, dass die können umarmt worden, dass die können sich einfach angenommen fühlen in ihr Heim. Dass Menschen, von denen ihr Haus, in ihre Dern gehen, von den Café Eden gehen, dass die auf einmal fühlen, du hast eine andere Jenwut, du hast die Jenwut Gottes und du hast Leben und du hast Genot zum Evangelium und immer genug. Ich danke dir für Andreas und Regina, wenn sie angenommen haben, dass sie eine Kleingruppe anleiten und viele Menschen einfach anladen, Port von Kleingruppe zu sein und wir sehen an mit das. Im Namen Jesus Christus, heb wir Hand ab und sagen Amen. Halleluja. Danke, Herr Jesus, dass du Andreas so wunderbar gemacht hast. Dass er sieht Leute, die kein anderer sieht. Und fühlt mit, wie wenige fühlen. Ich danke dir dafür. Ich danke dir für Regina, dass du sie auch so besonders gemacht hast. Du hast sie gesegnet. Danke, dass du ihnen die Hoffnung gegeben hast und die Kraft gegeben hast und dass die wissen, wer sie in dir sind. Dass die Kraft, deine Kraft durch sie wirkt. Das ist eine Gnade. Danke, dass wir aus der Religion ausbrechen dürften und merken, wer wir in dir sind. Und das wird wachsen. Ich danke dir, Jesus, und ich segne euch. Amen. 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 Deus, obrigado. Dankeschön, Gott. Aqui está casal de pastores. Hier sind ein paar Lied von Pastores. Deus, obrigado porque assim como o Senhor disse a Abraão, Und Dankeschön, Herr, so du zu Abraham sagst. sai da sua terra Go uit dein Land uit. e vai para a terra que eu te mostrar. Und go naar dat land waar ik die gewezen heb. Andreas, Andreas Regina, en Regina. nessa terra En op dit land, que o Senhor mostra para vocês, wat de Heer jullie wijzen deed, existe uma unção is een zalving de paternidade van vaderschaft sobre a vida de vocês, over jullie leven. para cuidar de pessoas. Dat je nog mensen oppassen worden. Deus, obrigado. Heer, dankzij. Obrigado, Deus, porque existe uma unção de paternidade. Dankzij God dat er de zalving van vaderschaft is. Muitos virão até vocês Velen worden naar jullie komen. para receber Ten krijgen o toque, de zalving tot onscheren. a cura, De heiling. uma palavra de consolo, Een roodgever, een troost. conselho. Een rood. Regina, Regina, a tua oração foi ouvida. dien gebed is ergeerd worden. Assim como Maria dia Zoals Maria een dag. disse: aqui está a sua serva. Hier is die dienarin. Cumpra-se conforme a sua palavra. Mocht dien woord zo ervuld worden. O Senhor te entrega projetos. De Heer heeft die grote projecten. Pegue a caneta Neem die stift e escreva. en vang aan te schrijven. Anote. Vang aan op te schrijven. São projetos Dat zijn dos projecten céus van hemel. para sua vida, Over dien leven. para sua casa, Voor dien huis. para o seu ministério. Voor dien dienst. Sobre vocês Over dien. Over junt. existe Er is wat. uma unção Een zalving de paternidade. van vaderschaft. Amém. Amen. De nächste. Nein, Caro. Familie, kommt dich bei. Sin miedo. Werner und Caroline, Gott sagt zu mir, Gott ist jünd gut und hij hat sich jünd gewählt. So, da wo ihr seid, da in Marialand, wo ihr wohnt, wo immer ihr seid, wo immer ihr fahren, Gott ist jünd gut und hij hat sich jünd gewählt. Amen.
Så je zijn gewild van God. Het zijn niet wie wat je wil, het is niet dat het joik, maar God, die wil je. Amém. Estenda a sua mão em direção a Streik je de Werner hand e Carol. uit naar Werner en Caroline. Pai Celestial, nessa noite, em nome de Jesus, In hemel, deze over nome Jesus nós Christus. derramamos olhos sobre o Werner Wie jij dat oil over Werner e sobre a Caroline. en over Caroline. Em nome de In Jesus, Jezus zijn naam. nós os ungimos Zal wie e het. nós os En abençoamos wie zijn aan para a obra que o Espírito Santo tem separado. voor het werk wat de Heilige Geest verändert heeft. Reconhecemos o trabalho, Wie anerkennen de arbeid wat ze doen. reconhecemos a unção, En wie anerkennen de zalving. reconhecemos o chamado, En wie anerkennen de roep. reconhecemos o coração de En pastores wie anerkennen dat hart van pastoren. e hoje os ungimos. En van jou E enviamos. En wie checken eruit. Receba autoridade, Krijg de autoriteit. receba alegria Krijg de vrede. no exercício do En ministério, dat je de dienst doet. receba paz, Krijg de vrede. receba saúde, Krijg de gezondheid. ainda que nem tudo esteja resolvido. En wanneer ook nog niet alles vorig is. Cumpra bem o seu chamado, Du was exerça bem o teu chamado. bedoelt die dienst uitvallen wat is. Die roep uitvallen wat is ons. Em nome de Jesus, En Jezus zijn naam. receba unção, Krijg de zalving. receba autoridade, De autoriteit. receba os desejos do teu coração, Krijg dat wat die hart verlangen. os milagres na tua casa De wunder van die huis. e leve os meus milagres, diz o Senhor, para outras casas. En de Heer zegt, neem de wunder wat u hast ook naar andere huizen. Em nome de In Jesus. Jezus zijn naam. Dank je voor dat verwernen en Caro. Ik dank die dat ze een handje gegeven het leven had. Ik zal ben van jou met die zalving en dat de Heer, dat het vier wat even aan is. Dat vier wat even wernen is. Deze passion. Dat hij einfach ver weg gaat. Dat hij een dergbreker is. Dat hij een ontvanger is. Ik zie hem dat hij wanneer hij organiseert dit. En mensen aanleiden dit. Dat u hem de veiligheid geeft. En de kracht geeft. En dat weten geeft. En ik dank die ervoor dat hij dit voor Jezus Christus gebruikt heeft. Ik dank die voor Caro fijn feilend hart. Ik dank die dat u haar gemerkt hast, dat op de stem van Heiligen Geest te hartje. En dat ze een stem van Heiligen Geest voor andere personen is. Dat ze een kanaal van lief is en van touwhartje en van handgeven voor andere personen. En ik zie eind in haar huis, haar arbeid, haar dienst en alles wat zij aanleiden. En dat de projecten wat zij hebben en wat ze geloven nu zijn groot, mochten ze zich mol nemen, duizenden mol. Halleluja, Jezus. Gracias, Señor. Vi dank vi här för Werner och Caroline. En Jesus säger nu, vi ser en alles vad säger hon, en er arbete, jag ber vad de människor var en så synes wanneer am Tormas, man hög upp en lof man kan valden en det vad de dingen kan zijn zo studiesets en de mensen worden arm zijn zo studies haar en mag hij ze constant in heen geven en zijn opgegeven zijn. Ik merk buren op wat ze kan de dingen zijn haar zo studiesets wat ze worden vrienden en de arbeid en je bent de wijs en de kracht. Open je ogen. Jezus zijn naam. Pai Celestial, Vader im Himmel, obrigado pela vida dos teus filhos. Dankeschön für das Leben von deinen Kindern. Obrigado pelo serviço, Dankeschön für den Dienst, pela dedicação, für das Handgeben, pelo zelo dass sie so abpassen und com a deine sua Arbeit casa. über dein Haus. Werner, Werner, ontem quando eu te encontrei, gestern als ich dich traf, você estava trabalhando na energia. deed ze met stroom arbeiten, met vier arbeiten. Havia se apagado. Dat stroom schoof nicht mehr. No culto, Im Gottesdienst o Senhor falou ao meu coração zei de Heer te mijn hart, sobre você, über die, que Ele te coloca dat hij die zaten deed, para ligar dat Sachen ontemerken. a luz Dat licht em muitas ontemerken. casas. En veel huizen.
O Senhor Jesus, De Heer Jezus, Ele te coloca Hij stelt je op een steen aan. para energizar Dat je wordt de stroom durch die sterk schillen a laten. fé de muitos, En dat de geloven van velen ongestekt wordt worden. para colocar de pé En dat je wordt zaken opheven. aquele que está cansado, Dat hij wordt meides. aquele que está desanimado. Dat wordt moedeloos geworden is. O Senhor De Heer, te dará de wordt die geven. as estratégias, De wordt die de plannen, de weg geven. De strategie geven. as ferramentas, De wordt die dat gereedschap geven. para que essa luz, Dat dit licht em cada casa, in ieder huis. em lugares que ainda não existe luz, In huizen waar het nog niet licht heeft. o Senhor De Heer, te dará de estratégia wordt die strategie geven. para que essa luz, Dat dit licht, que é Cristo Jesus, wat Jezus Christus is, seja ligada wordt ongestekt worden. nestas casas, In deze huizen. nesses In corações. deze harten. Receba Krijg dat. o poder, De kracht. o fogo Dat vuur de Deus van God. sobre a vida de vocês. Over jullie leven. Em nome de Jesus. In Jezus zijn naam. Amém. Amen. Amém. Dankeschön für meinen Bruder, für diese Jahre auf uns, für die Jesus. Und ich danke dir dafür, dass du hast die Kraft gegeben, dass sie die Hand gegeben, ganz für die zu schaffen. Ich bete dir, dass ganz mein Herrn Jesus, dass sie brennen worden, Jesus, dass sie keine anderen Menschen helfen, Jesus. Du hast eine große Arbeit zu tun. En ik bid, Jezus, dat u was met ons zijn, wat immer zij deden, de zwaarheid, ook de leegte, dat die hen was kracht geven en zij de recht en scherp kunnen merken, Jezus. Ik zie hen en wens hen een goede tijd. Die noemen Jezus. Amen. E Obram en Elena. Zo, Abraham en Elena en Kira. So wie ich bete für Jünd und Gott gab mir ein Wort. Und dort sagt es das, Abraham en Elena, der Fried am Herrn, es wird Jünd stark merkt. Nehemias 8, Vers 10. So, was immer im Leben kommt, was immer in uns Leben passiert, was uns stark macht, ist, wenn wir uns um Herrn freien. En dat is wat hij wil, dat we ons omarm vrije. En je familie, op een gus, hoe immer je bent, wat je sterk maakt, is wanneer je aan dem Herrn vrije. Zijn plan is goed. We verstaan manchmal nicht, aber zijn plan is goed voor je. Amen. En een leven met veel vrijheid. Vrijheid je. Iets dat maakt je sterk. Ik wil nog kort wat zeggen. Dankzij Abraham besonders. Vandaan als niet het leven nog niet gaf, als we den Logo molen van die tijd, hoe we dromen dat het wordt zijn, dankzij voor die handgeven vandaan, voor helpen den Jezus als mij trailer molen en zoveel andere zaken. Dankzij dafür. En Elena, dankzij dat u die ooit gesloten hast. No, deze locura. Nu brand je dubbelt. Sim. Estenda sua mão em direção ao Abraão, Helena. Obrigado, Senhor Jesus, pela vida do Abraão, Jezus, voor Abraham. pela vida da Helena. Nesta Dankzij noite, voor Elena en leven. En nós deze nacht, derramamos olhos sobre a vida do Abraão. jij wie dat leven, dat leven van Abraham. Em nome de En Jesus. Jezus zijn Sobre a noemen. vida da Helena, em nome de Sobre Jesus. Ik wil Elena erleben. Nós Nome fazemos Jezus. isso agora. We zeiden dat Reconhecemos a nu in unção. Christus. En we onderkennen deze zalving. Reconhecemos o trabalho. En we onderkennen de arbeid. Reconhecemos o chamado. En we onderkennen de roep. E abençoamos essa família En we zegenen deze com uma familie. paixão ainda maior Dat de passion kan veel groter nog pela zijn. igreja, Voor de kerk. por ti, Senhor Voor die Herr Jesus. Jezus.
Declaramos eles abençoados Vi spreken even dat ze gezegend quando zijn, entrarem, wo ze nen gaan. abençoados quando saírem. En dat ze gezegend zijn, wo ze Ali onde eles uitgaan. estão, Door wo ze zijn. onde eles estão, Door waar ze zijn. seja totalmente abençoado. Door waar ze gans gezegend zijn. Pessoas venham de longe De mensen waren van wie para af serem komen. abençoadas Die waren die wel je por daar aquilo que o Senhor tem gezegend dado zijn. para esse En casal. dat wat u eentje geeft. Declaramos casamento sólido. En dat we spreken even dat ze een vaste Declaramos eiertje uma hebben. família forte. En dat ze een vaste familie kennen Declaramos zijn. conselho constante nos En dat lábios. ze gouden rood de ganze tijd op Em hun nome lippen de kennen hebben. In Jesus, Jezus zijn declaramos naam. os dons do Espírito We Santo. spreken bij hen de gave van Heilige Declaramos Geest. que o fogo de En Deus dat vuur gaat is. sempre é visível Dat immer te zijn na kan zijn. vida e na casa de En vocês. in je leven en je huis. Receba autoridade, Krijg de autoriteit, receba alegria, de vrede, a força do Senhor de kracht van Herrn. e o livramento de todo En mal. dat vrijzaten van alle Receba pijzen. autoridade Krijg de para autoriteit. libertar, Ten vrijzaten, para libertar, ten vrijzaten. em nome de In Jesus. Jezus zijn naam. Em nome de Jesus. Dankzij Jezus Christus voor Abraham en Lena en leven. Ik geef hen van jou af. En ik dank die Jezus dat u Elena hier om leven je houden hast. En we zijn van jou, deze familie, we zijn van jou, Kira en Elena en Abraham op een buitengewoonlijke weg. Dat wat ze de laatste paar Monate durchgegangen zijn, is buitengewoonlijk en dat is einfach een weg, wat du met ihnen hast. Een nieuwe weg, wo wir noch nicht alle Antworten haben, aber wo wir vertrauen, ob dat de Friede von Herrn ist, wat uns stark macht. Und sie waren eine starke Ehe sein, eine starke Familie. Und durch diese starke Familie waren andere Familien gesehen sein. Und viele Menschen waren Jesus kennenlernen durch das Predigen von dieser Familie. Ich danke dir, dass sie alle drei leben. Und dass sie hier sind und von dir aus sehen wir das Leben von jeder ein von diesen drei Personen, die hier verder an sind. Dankeschön für diese wunderschöne Familie. In die Namen Jesus. Amen. Dankeschön, Jesus, für Abraham und Elena, ihre Lebens. Dankeschön für ihre Tochter Kira. Dankeschön, dass du ihnen gewählt hast. Dankeschön, dass du ihnen geraubt hast und dass sie willig sind. Dass sie willig sind zu gehen, wenn du ihnen raubst. Wir wollen ihre Lebens segnen und wir ihren ihre Lebens und wir freuen uns für den Weg, den du mit ihnen hast. Herr, brück ihnen für die Arbeit, die du für ihnen hast. Herr Jesus, komm, Arbeit. Zoals die al lang hast. Kom en arbeid wieder in ihre Lebens. Wir salven het an und wir danken dir für deine Gegenwart. Dankeschön, dass du immer bist, dass du mit ihnen bist. Musst du mit ihnen gehen, Herr, gut mit ihnen. Und wo immer sie sind, gut mit ihnen. Sie mit ihren Familien. Dankeschön für ihre Tochter Kira und wir sehen ihr und mag sie von jung an das geistliche Leben verstehen, wirst du helfen, dass du verstehen, was das meint für die Leben. Und wir danken dir, Jesus. Dankeschön, himmlischer Vater, für diese Familie, die hier ist. Für das Wunder, das hier ist. Wir sind hier beirrt für die. Wir wollen nicht einfach ansuchen, wir wollen nicht einfach sehnen mit der Kraft, die du ihnen jeden Tag geben lässt, mit den Wunder, die du jeden Tag reut hast für ihn. Mocht je leben mit der Friede von Gott. Mocht je leben mit dem Frieden in dein Haus. Mocht je leben in den Segen, wat de Herr reut hat für ihn. In Namen Jesus. Amen. Dankeschön, himmlischer Vater, für Abraham und Helena in diese kleine Jahr. Ich weiß, dass ich kann sagen, du hast einen großen Zweig in ihrem Leben. Und so tun, kämpft man mal in Welt das verdorben. Und ich fühle, dass hier ist was Großes im Kommen für jemand, wo ihr nicht abgerechnet habt. Ich bete und segne jemand mit Kraft und mit Weisheit und mit Heilung. Körperliche Heilung und Heilung im Hort. Und wir brauchen ein Wunder. Wir brauchen hier ein Wunder und ich spreche das Wunder aus im Namen Jesus Christus.
dat wat zij doorgegaan zijn de laatste paar maanden, du, himmlische Vader, bist daar wat er dat geven kan en dat spreekt wie uit even eind. Dat er wordt een wonder passieren in Helena ihr Körper und dass sie wollen kann körperliche Heilung annehmen, was du heute hast. Dankeschön, Herr Jesus. Ich sehe ihn mit Weisheit und Erkenntnis in der Leib und Kraft von dir, Herr Jesus Christus. Amen. Sei que eu já orei, Edward, mas puder traduzir só mais isso aqui. Ik wil wat het. Een applaus. Zo. Abraão, eu vi enquanto orávamos campo muito grande. Abraham, während ik bidde deed, okay. Campo muito Ik grande. zag een zeer grote vlek. Com muita comida. Du wirst sehr viel eten. Você é pastor que vai alimentar muita gente. Du bist een pastor wat veel mensen te O eten campo wat que geven. Deus está te dando vai ter muita comida. Du wil God die hand schenken wat veel eten zijn. Ninguém vai passar fome. Keiner wat hunger haben. Amém. Glória a Deus. Amen. Gloria a Dios. Halleluja. Ein Applaus für all diese parejas. Wanneer ihr ganz sterk ist, dann will wir noch Bilder zu merken mit all jullie. Okay? Aber nu, steht ab. Wir merken nach dem Schluss mit Fiesta. Ah, dann sei enter persönlich dann. 10 horas da noite. Sim. Sei enter persönlich. Vamos, rápido. Vamos zu spielen. Allemaal de pie, we hebben de eerste stijlen wij riemen.